Lichamelijk kun je herstellen, maar geestelijk is veel moeilijker. En dat is wat we nu de komende tijd extra alert op wezen moeten. Hoe komt dat? En daar heb ik volledige steun en dat hebben we juist gekregen en dat krijgen we in de toekomst ook. Wat is de rol van de kerk op dit stuit? Dat we gaan nu in eerste instantie, heb ik juist gezegd, en dat is nou de kern die we vanmiddag pakken, om de dwarsbelang, basisscholen, de hoofdmeester, om de jeugd, de ben, met de oudere ben, en naar de kerkgemeenschap mogelijk oparbeiden om de komende dagen iets te doen, in te vullen. Je loeken echt mannelijk op. Ze loeken echt mogelijk op en dat wie vat het ongeval ik al. Het is één dwarsgemeenschap. Als nou echt kerkgemeenschap of dwarsgemeenschap, ik ga nu vanuit als één gemeenschap. En zeg maar ik de komende dagen als één gemeenschap in. Als je vooruitziet naar de toekomst, wat zal de invloed wezen van deze ordinaire opraad? Toekomst. Kun je nou moeilijk iets zeggen. Het zal nooit weer een eigen dag worden. Het veranderen weer. Dat zal elke jaar zal er een verandering wezen en hoe dat verder invult wordt, weten we net. We kennen nog net in de vierde toekomst. We moeten nu elkaar helpen en ondersteunen om zo veel mogelijk elk zijn plekje, zijn ruimte te aan, zich te uiten, luisteren en ja, de ontwikkeling per dag bezien.